Tijdens het Wintertuinfestival in Nijmegen stonden de jonkies van Daily Bread tussen vijf andere Nederlandse en Vlaamse band om allen een gedicht van Willem Elschot te verklanken. Nou, wat hebben drie piepjonge Friese muzikanten met een gedicht als De Klank van een Oude? En hoe klinkt dit gedicht in een sexy garage danceversie? Wintertuin. Het is een organisatie hier in Nijmegen en die doet dingen met poëzie en zo. Die hebben ons gevraagd om een liedje te maken naar de hand van een gedicht van Willem Elschot. Dichter uit Antwerpen, die al heel lang dood is. En dat hebben we gedaan. En we gaan nu een kwartiertje spelen in Don Roosje. Sexy Girls Dance was onze spreuk, zeg maar. Dat is een tovende spreuk. Maar, het werkte heel goed. Het werkte heel goed, daar heb ik over geholpen. Maar nu zijn we eigenlijk een beetje een soort van naar een andere muziek. Naar andere soort muziek een beetje toegegaan. Dus, het andere was ook pop, maar dit klinkt veel groter. Ja. We kunnen een groot publiek hebben. Is dat een doel? Ja, 96. We hebben niet echt een doel. Het doel was eigenlijk we willen ook. Gewoon heel veel spelen en heel veel leuke dingen doen. En een goede plaat bouwen. Ja. Onze teksten zijn gebaseerd op gedichtjes die ik heb gemaakt. En ik maak altijd gewoon, wij schrijven nooit tekst in principe op muziek. Het is altijd zo dat ik mijn boekje met gedichten erbij pas en dan denk van, oh, dit gevoel wat deze muziek geeft past bij dit gedicht. En dan gaan we kijken of het erop past of niet. En meestal zijn die gedichtjes in het Nederlands en dan vertaal ik ze ongeveer naar het Engels met dezelfde intentie. Ik heb in mijn jeugd gelijk een beest bezopen aan alle passies van een mensenleven. Toen de Wintertuin in Antwerpen was, toen deed ik ook ditzelfde nummer van Elschot, of van mij met de tekst van Elschot. En toen vroeg ik of die in de zaal was, niet wetende dat hij al een tijdje dood is. Dus toen stond ik wel voor lul, een beetje. De volgende band bewerkt het gedicht Klacht van de Oude, ze noemen het zelf en ik ook. Sexy Girls Dance, maak jullie aandacht voor Daily Bread! Ik kende Willem Elschot eigenlijk nog helemaal niet. Ik heb me ook verder niet in hem verdiept, want het is niet mijn... Ik vind het een beetje te oudbollig om zelf te lezen. Ik hou meer van de modernere dingen. Dit was toch. Ik ken het gedicht dus ook niet. We hebben dus die tekst toegestuurd gekregen van Wintertuin. En op zich zat de tekst wel zo in elkaar dat die makkelijk kon worden gezongen. Er hoeft vrij weinig aan veranderd te worden. Maar hij was erg lang, dus ik heb eigenlijk mijn twee favoriete stukken eruit gehaald. En van een of twee zinnen heb ik dan weer een refrein gemaakt. En ik heb een paar aanpassingen gedaan dat het grammaticaal wat beter loopt. Zoals hij liet heel vaak het woordje ik weg, terwijl als ik dat gedicht zing, dan wil ik wel dat het op mij slaat. Dus ik heb die ik er een paar keer tussen gestopt. Wij nemen eigenlijk altijd al gedichten als uitgangspunt, mijn gedichten, dus het was niet zo heel gek. Alleen het enige heikelpunt bij ons was dat het Nederlands moest. En dat, ik vind het gewoon, Nederlands vind ik geen mooie taal om te zingen. Zelf persoonlijk niet. Ik vind wel Nederlandse artiesten zoals Spinvis en Roosbeef, die maken er heel mooi gebruik van de Nederlandse taal. Maar ik heb daar gewoon helemaal niks mee. Als ik dat zelf doe, dan denk ik echt van, het klinkt voor geen meter.
hebben al een editie in Arnhem en Antwerpen gedaan. Vorige, er waren een aantal bands en muzikanten die ook dit gedicht hadden gedaan. Die hadden voornamelijk echt een heel melodramisch liedje van gemaakt, echt bijna om te janken. En die van ons is wel best wel heftig, best wel ruig. Het is meer een agressieve variant van kijk mij, ik ben gek ofzo. Dus we hebben hem later ook gebruikt met een Engelse tekst erop. Dus hij zit gewoon in ons repertoire, de muziek ervan, alleen dan met een andere tekst. Maar de zanglijn is hetzelfde, alleen ik zing dan in het Engels in plaats van het Nederlands. Dus het is echt gewoon een Daily Bread liedje geworden.